De volgende gast in deze aflevering van Tiel aan tafel, dat is Peter Schipper. Peter, van harte welkom, een bekend gezicht op de Tielse televisie. En als ik Peter Schipper zeg, dan zeg ik oudheid. Ja. En dat bedoel ik niet jouw eigen persoon, maar wel jouw kennis daarover. Ja, geschiedenis. Natuurlijk al heel wat programma's gemaakt. Nu zit je hier in deze hoedanigheid om te praten over, ook weer vroeger, maar ook over de actualiteit, het carillon. Ja. Daar is iets heel moois mee gebeurd. Een paar dagen geleden een concert geweest, hebben we ook uitgezonden op de Regio TV. Maar kun je daar meer over vertellen? Want het is best wel een bijzonder klokkenspel, als ik het zo mag zeggen. Ja, het carillon is best bijzonder. Tiel had geen carillon oorspronkelijk. Had wel luidklokken in de grote Sint Maartenstoren hangen. De toren was natuurlijk in de oorlog zwaar beschadigd. En toen ontstond er een heel leuk idee in 1958. Toen was er een wethouder en die opende een carillon bij een particulier. Mm-hmm. Namelijk aan de gevel van de juwelierszaak van wet van Rens Kool in de Weerstraat. En na afloop toen gaf Rens Kool een bedrag in geld aan die wethouder. En toen zei hij, dit is het begin van echt een groot carillon in de Maartenskerk. Afijn, BMW heeft het een paar jaar laten liggen. En begin jaren 60, toen zeiden ze van, nou, we moeten maar eens een keer gaan kijken of we een carillon kunnen maken in de Maartenstoren. En toen is er een grote inzamelingsactie gehouden onder leiding van de culturele raad, die had je toen in Tiel. En die hebben toen geld opgehaald om een carillon in de Maartenstoren te maken. En in 1964 is dat als een soort bekroning op de wederopbouw van Tiel. Toen zei iedereen ook, nou is de wederopbouw klaar. Heeft dat zijn eerste klanken laten strooien over de Tielse daken heen. Dus dat carillon is er eigenlijk nog niet zo lang? Nee, eigenlijk sinds 1964. En ja, het staat natuurlijk nu een beetje onder druk, omdat de post van Bayardier, ja, die stond op de wip. Hè. Dat zou misschien geschrapt worden in het kader van bezuinigingen. Ja, dat gaat niet gebeuren. Dat gaat gelukkig niet gebeuren. Dus dat carillon, ja, dat blijft wel klinken, denk ik. Ja, want er moet op gespeeld worden. Hè? Als dat niet gebeurt, dan gaan die klokken eraan. Het zijn 47 klokken en die zijn gegoten in 64 bij de Koninklijke IJsbouts in Asten. En er zijn iets van 190 bespeelbare carillons nog in Nederland. En één daarvan is eigenlijk een stuk, niet roerend erfgoed, maar het is een soort immaterieel erfgoed, hè? Dat carillon bespelen enzovoort. Dus daar moet je heel erg zuinig op zijn. Ja, en om aan te geven dat het echt wel kwaliteit is, dat bedrijf in Asten waar je het over hebt, die hebben bijvoorbeeld ook de klokken gemaakt van de Notre Dame. Oké, okay. Ja. Of vertel ik jou nou iets nieuws? Ja, je vertelt me wel. Ja, ze hebben overal, tot in Amerika toe hebben ze klokken gegoten. Dus ze hebben gewoon een enorme wereldfaam. Ja, en dat is dus ook in Tiel terug te vinden. En is ook in Tiel terug te vinden. Ook in de Waterpoort hangt een klokje dat gegoten is bij IJsbouts in Asten. Oké. Okay. Nog bijzondere uitdrukkingen, want je vertelde in het voorgesprek iets daarover. Ja, je hebt gelijk, want er werd natuurlijk geld opgehaald. En sommige mensen die gaven gul voor dat carillon. Weet je trouwens, sorry dat ik je onderbreek, om hoeveel geld het ging? Nee, dat heb ik niet in mijn hoofd opgeslagen. Maar dat zal al zo vele duizenden geweest zijn. Ja, hoor, want ja, de klok bijzonder schieten, dus hè, voor die tijd. Ja, de zwaarste klok die woog ruim 2 ton, ruim 2000 kilo. En de lichtste klok die was 13,5 kilo. Dat is dus een heel kleintje. Maar sommige mensen die gaven dan gul voor dat carillon. Maar er waren er ook nog. En je moet je voorstellen dat de omstandigheden thuis, wat toiletbezoek betreft, niet iedereen had een wc. Maar er waren ook mensen die hadden nog een tonnetje. Mm-hmm. Die poepte dus op een ton. En die ton die werd eens per week werd die opgehaald en dan werd die gelegd. En dan kreeg je een schone ton. En dat was de uitdrukking van mensen die niks gaven. Die zeiden dan, zolang ik nog poep op een ton, geef ik niks voor het carillon. Dat was een echte Tielse uitdrukking. Ja, en dat was ook in de optocht in 1960. Daar heb ik een hele leuke plaat van bij me. Mm-hmm. Dan zie je hier viertal dames. En die hebben een ton voor hun lijf. En daar staat dan boven van Tiel 1960. Hoe lang nog? Daar bedoelen ze mee. Hoe lang duurt het nog eer dat wij niet meer hoeven te poepen op een ton? Ja, mooi dat het bewaard is gebleven voor de geschiedenis. Tot zover het carillon. Oké, ja. Tot zover nog ons gesprek. Hey, mag ik je danken en graag tot de volgende keer. Oké.